See, I'm always just ready to go. Ik ben er helemaal klaar voor. Okay, excuse me while I dry off. Are we ready? Okay. All right, so we're going to do the last part of our true freedom from the Torah. We gaan het laatste deel doen van de studie over de werkelijke vrijheid van Torah. Because we are free from the Torah. Want we zijn vrij van de Torah. And we are dead to the Torah. En we zijn dood voor de Torah. So let's see how. En we gaan kijken hoe dat precies in elkaar zit. Remember I told you that Romans 6:1 should have started in Romans 5:20. Vanmiddag heb ik verteld dat Romeinen 6 vers 1 eigenlijk zou moeten beginnen in Romeinen 5 vers 20. We saw how throughout Romans 6 through 8 we could see Romans 5:20 repeated in different words. We hebben gezien dat in Romeinen 6 tot 8 eigenlijk op steeds andere manieren de woorden van Romeinen 5 vers 20 en 21 worden verteld en uitgelegd. So what we're going to do now is it turns out that Romans 5:20 through Romans 8:17 is one unit. Dus Romeinen 5 vers 20 tot Romeinen 8 vers 17, dat hoort allemaal bij elkaar. It's one thematic unit. Dat is één thematische eenheid. Now what I'm going to do is I'm going to go inside that unit. En nu ga ik dus naar die eenheid ga ik bekijken van dichtbij. From Romans 5:20 to Romans 6:14. Van Romeinen 5 vers 20 tot Romeinen 6 vers 14. Which is another thematic unit. En dat is ook een thematische eenheid. So let's see what the problem is. We gaan kijken wat het probleem is. In Romans 5:20 through 21 it says, moreover the law entered. In Romeinen 5 vers 20 tot 21 staat, de wet echter kwam er nog bij. I want you to pay attention to the words that are in black, in red and in blue. Ik wil jullie vragen om speciaal te letten op de woorden die in het zwart staan, in het rood en in het blauw. Because this is Romans 6:14, the end of the unit. Want dit is Romeinen 6 vers 14 en dat is het einde van de eenheid. And one of the ways we know that this is the beginning and this is the end. En een van de manieren waarop we kunnen zien dat Romeinen 5 het begin is en Romeinen 6 het eind. Is because the problem stated here in black, red and blue. Is omdat het probleem dat er in Romeinen 5 in zwart, rood en blauw wordt aangegeven. Is brought to a conclusion in black, red and blue in Romans 6:14. Daarvan staat de conclusie in dezelfde rood, zwart en blauwe kleur in Romeinen 6 vers 14. The text in the black concerns the Torah coming in. De tekst in het zwart dat gaat erover dat de Torah erbij is gekomen. And remember, it's the Torah causing sin to stir up. En de Torah die zorgt ervoor dat de zonde opborrelt. And it talks about this, the offense abounding or sin abounding in red. Het gaat erover dat de overtreding zou toenemen. But it also says that there was grace that came to the believer in blue. En in blauw staat dat de genade voor de gelovige bij is gekomen. But the problem is stated that the Torah comes in and causes sin to increase. Maar het probleem is dus dat de Torah erbij is gekomen en ervoor zorgde dat het zonde toenam. But here's the conclusion. You are no longer under the law. Maar de conclusie in Romeinen 6 is, u bent niet meer onder de wet. In what way are we no longer under the law? Op wat voor manier zijn we niet meer onder de wet? Under the law as it says in Romans 5:20 and 21. Niet meer onder de wet zoals de wet uitgelegd in Romeinen 5 vers 20 en 21. What's the law doing in Romans 5:20 and 21? Want wat deed de wet volgens de Romeinen 5 vers 20 en 21? It's causing sin to increase. Het zorgt ervoor dat de zonde toeneemt. The solution to the problem is that you're no longer under the law. De oplossing voor dat probleem is dat je niet meer onder de wet bent. You're no longer under the Torah's influence to cause sin to increase within you. Je bent niet langer onder de invloed van de Torah die ervoor zorgt dat de zonde toeneemt. That's what it's talking about. Daar gaat het over. It's not saying it's not saying you're no longer under the law as a standard of righteousness.
Er staat niet dat je niet meer onder de wet bent in de zin van een standaard van rechtvaardigheid. We've already seen that throughout Romans 6, 7, and 8, it repeatedly talks about how the Torah stirs up sin within us. Ja, want in Romeinen 6, 7 en 8 gaat het er juist om dat de Torah de zonde aanwakkert in ons. And so Paul is simply saying you are no longer under that influence of the Torah to cause sin to increase. En Paulus die zegt dus dat wij niet langer onder de invloed van de wet zijn, in die zin dat de wet de zonde aanwakkert in ons. Does this make sense? Snappen jullie wat ik bedoel? Put your hand up if it makes sense. If Wil it je je doesn't, hand keep your hand up. opsteken als Okay. You see that? Here's the problem right here. Torah is causing sin to abound. Het probleem is dat de Torah ervoor zorgt dat de zonde toeneemt. But the conclusion of the matter is that we are no longer under the law, Maar de conclusie is dat wij niet meer onder die wet zijn. which is we are no longer under its stirring up of sin effect. En dat betekent dus dat wij niet langer onder die de neiging tot zonde, dat we daar niet langer onder zijn. And by the way, for those who say that the old covenant was the covenant of law, but now we're under grace. En voor die mensen die zeggen, ja, het oude verbond, dat was het verbond van de wet, en nu zijn we onder de genade. Look at what Romans 5:20-21 says. Let dan goed op wat Romeinen 5, vers 20 en 21, wat daar staat. Moreover, the law entered. De wet echter kwam er nog bij. When did the law enter? En wanneer kwam die wet erbij? Somebody tell me, when did the Wie law weet enter? dat? Wanneer kwam de wet erbij? Exodus 19:20, the giving of the Torah, right? Exodus 19 en 20. Is that toen de not Torah what werd he's talking gegeven. about? Moreover, the law entered. Daar heeft hij het over. De wet kwam erbij. When did the law enter? En wanneer kwam de wet erbij? At Mount Sinai. Op de berg Sinaï. Now watch this. Nou, let op. Moreover, the law entered that the offense might abound. De wet echter kwam erbij opdat de overtreding zou toenemen. So the time frame that we're talking about is the giving of the Torah in Exodus 19 and 20, right? En we hebben het over het tijdsframe van Exodus 19 en 20. The law entered in Exodus 19 and 20. De wet kwam erbij in Exodus 19 en 20. And it entered so that sin would increase. En hij kwam erbij zodat het zonde zou toenemen. But now we know that was in the life of the non-believer. Maar nu weten we dat het gaat over het leven van mensen die niet geloven. But guess what else happened when the Torah was given to cause sins to increase? Maar weet je wat er nog meer gebeurde toen de Torah werd gegeven om ervoor te zorgen dat de zonde zou toenemen? Grace abounded much more. Maar de genade was nog veel overvloediger. So in other words, the idea that the Jews were under the covenant of law and we're under the covenant of grace is wrong. Dus het idee dat de Joden onder het verbond van de wet zijn en wij onder het verbond van de genade, dat is onjuist. According to this verse, grace came when the Torah came. En volgens dit vers kwam de genade ook meteen toen de Torah ook kwam. Am I reading into the text? Lees ik iets in de tekst wat er niet staat? So the whole idea of law, grace. Dus het idee van de wet tegenover de genade is niet juist. Here's another look at the beginning and the end of this section of Scripture. Hier is een andere kijk om op een andere manier te zien. Het begin en het einde van het thematische gedeelte. The subjects in the beginning of this section, De onderwerpen in het begin van de linker kolom, where it states the problem, waar het probleem wordt uitgelegd. are the same subjects at the end of this section, Die onderwerpen staan ook in het einde van het gedeelte, in de rechter kolom. where it gives the conclusion. En dat is de conclusie. Let's watch Paul tackle this stirring up of sin problem from beginning to end. We gaan kijken hoe Paulus het probleem van het aanwakkeren van zonde van begin tot eind uitlegt. The problem is defined in Romans 5:20-21. Het probleem wordt genoemd in Romeinen 5, vers 20 tot 21. The solution to the problem is developed in Romans 6:1-11. De oplossing die krijgt vorm in Romeinen 6, vers 1 tot 11. And the conclusion or the effects of the solution are reached in Romans 6:12-14.
En de conclusie en wat het gevolg van die conclusie is, dat wordt behandeld in Romeinen 6 vers 12 tot 14. In other words, here's a problem. Met andere woorden, hier zien we het probleem links. This is how we're going to solve the problem. In het midden wordt uitgelegd hoe het probleem wordt opgelost. And these are the practical effects of the problem being solved. En rechts staan de praktische effecten van het probleem als het is opgelost. Let's look at it. We gaan het bekijken. Here's the problem. The Torah comes with the stirring up of sin effect. Okay, het probleem is dat de Torah komt met dat hij de zonde aanwakkert. Remember earlier we said that the issue was sin in the heart, right? En we hebben eerder heb ik uitgelegd dat het gaat om de zonde in je hart. So if you're not regenerated and you have sin in your heart, when Torah comes, it causes the stirring up of sin. Ja, als je niet wedergeboren bent en de Torah komt erbij in je hart, dan botst dat met elkaar en dan wordt de zonde aangewakkerd. So the solution to the problem is to get the sin out of the man. En dus de oplossing voor het probleem is om de zonde uit die mens te halen. Then when the Torah comes, it will have its intended effect of giving life through obedience. En als de Torah dan komt, dan kan hij zijn doel bereiken door namelijk leven te geven als mensen eraan gehoorzaam zijn. All right, so here's the solution. Hier staat de oplossing. Remember earlier we said, hey, get rid of the sin. En we zeiden eerder al, we moeten van die zonde afkomen. Watch what Paul says. En kijk eens wat Paulus zegt. Romans 6, 1-2. We have died to sin. In Romeinen 6 vers 1 en 2 staat, we zijn voor de zonde gestorven. Then verses 3 to 11 is a further explanation of 6, 1-2. Dus in Romeinen 6 vers 3 tot 11, daarin wordt Romeinen 6 vers 1 en 2 verder uitgelegd. In other words, Paul says we've died to sin in verses 1-2. Dus in vers 1 en 2 zegt Paulus, we zijn voor de zonde gestorven. And then in verses 3-11, he's going to go into further explanation of how we died to sin. En in Romeinen 6 vers 3 tot 11 legt hij verder uit hoe en waarom we voor de zonde zijn gestorven. Having given us the solution to the problem, Dus we hebben de oplossing voor het probleem gekregen. there are two new realities. En dan zijn er twee nieuwe werkelijkheden. The first new reality is that we can obey the Torah without the stirring up of sin. Het eerste effect is dat wij de Torah kunnen houden zonder dat de zonde in ons wordt aangewakkerd. The second new reality is that we are no longer under the Torah, meaning we're no longer under its stirring up of sin effect. En het tweede wat daarbij komt kijken is dat we niet meer onder de wet zijn, oftewel niet meer de neiging tot zonde in ons hebben. So here we go. Romans 5:20-21 gives us the problem. In Romeinen 5 vers 20 tot 21 wordt het probleem genoemd. Torah comes and sin increases. De Torah komt, de zonde neemt toe. We are dealing with one function of the Torah, its ability to stir up sin within a person. Nogmaals, we hebben het over één van de functies van de Torah, namelijk dat de Torah de zonde aanwakkert in een persoon. The solution to the problem is to take sin out of the man. De oplossing is dat de zonde uit de mens wordt genomen. This happens when we are born again and we literally die to sin. Dat gebeurt als we opnieuw geboren worden en letterlijk sterven aan de zonde. Anyone in here who's born again knows what it means to die to sin. Is er hier iemand die opnieuw geboren is en die weet wat het betekent om te sterven aan de zonde? It doesn't mean that you are totally free from sin. Dat betekent niet dat je helemaal geen zonde meer hebt. But how many of you do the same things you used to do before you were born again? Maar wie van u doet dezelfde dingen als die deed toen hij nog niet wedergeboren was? Do you remember what Paul said? Weet u nog wat Paulus zei? Paul said that many of us were sinners of various types. Paulus zegt dat heel veel van ons op allerlei gebieden hebben gezondigd. Sexual immorality. Bijvoorbeeld seksuele immoraliteit. Drug addiction. Drugsverslaving. All thieves. Allerlei dieven. But the grace of God came into our lives. Maar de genade van God is in ons leven gekomen. And now we're ashamed of those things. En nu schamen we ons voor die dingen. How many of you are now ashamed of the things you used to do? Wie van u schaamt zich nu voor de dingen die u vroeger deed? The reason why you're ashamed is because the old man has died. U schaamt zich daarvoor omdat de oude mens is gestorven. So verses 3-4. Dus vers 3 tot 4. We were buried with him through baptism into death. We zijn met hem begraven door de doop in de dood. See, we died.
We zijn gestorven. The old man died. De oude mens is gestorven. That is the significance of baptism. Daarom is de doop zo belangrijk. It is as if we are buried in the water. Het is alsof we begraven worden in het water. The old man who died goes into the grave. De oude mens die sterft, die gaat het graf in. And then the new creation comes out of the water in newness of life. En de nieuwe schepping komt uit het water in de nieuwheid van leven. So baptism shows our death. Dus de doop is een beeld van onze dood. But it also shows something else. Maar het laat ook iets anders zien. It shows that we are resurrected in new life. Het laat zien dat we zijn opgestaan in een nieuw leven. Paul is explaining how we've died, how the sin has been taken out. Paulus legt uit hoe de zonde uit ons is weggehaald. It's been taken out because the old man died. Hij is weggehaald omdat de oude mens is gestorven. For if we have been united together in the likeness of his death, we shall also be in the likeness of his resurrection, knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin may be done away with, that we should no longer be slaves to sin. Want als wij met hem één plant zijn geworden, gelijk gemaakt aan hem in zijn dood, dan zullen wij ook hem gelijk zijn in zijn opstanding. Dit weten wij toch, dat onze oude mens met hem gekruisigd is, opdat het lichaam van de zonde teniet gedaan zou worden en wij niet meer als slaaf de zonde zouden dienen. The reason why we died to sin is so that we would no longer be servants of sin. We zijn gestorven aan de zonde, zodat we niet langer de zonde hoeven te dienen. How about verses 7 through 11? Gaan kijken naar vers 7 tot 11. Listen to what it says. Luister goed wat er staat. And remember what we learned earlier. En denk aan wat we eerder hebben geleerd. It was sin that was the problem. De zonde, die was het probleem. Not the Torah. Niet de Torah. Right? For he who has died has been freed from sin. Want wie is gestorven is rechtens vrij van de zonde. And we believe that we shall also live with him. En wij geloven dat we ook met hem zullen leven. So death frees a person from sin, and we only need to look to Messiah's example to understand this. Dus de dood die bevrijdt iemand van de zonde. En we hoeven maar naar het voorbeeld van Messias te kijken om dat te begrijpen. Listen to what it says about Messiah. Luister goed naar wat er staat over de Messias. Knowing that Messiah, having been raised from the dead, dies no more, death no longer has dominion over him. For the death he died to sin once for all. Wij weten toch dat de Messias, nu hij is opgewekt uit de doden, niet meer sterft. De dood heerst niet meer over hem. Likewise, reckon yourselves to be dead indeed to sin, but alive unto God. Zo dient ook u uzelf te rekenen als dood voor de zonde, maar levend voor God in Messias Yeshua onze Heer. So in Romans 6, 1 through 11, in verses 1 through 2, in Romans 5, 20 through 21, he gives the problem. In Romans 6, 1 through 11, he gives the solution. Dus het probleem wordt omschreven in Romeinen 5, vers 20 en 21. En de oplossing staat in Romeinen 6, vers 1 tot Romeinen 6 wat genoemd is. As long as there's sin in the heart of man, then the Torah will cause sin to increase. Zolang er zonde is in het hart van de mens, zal de zonde toenemen als de Torah erbij komt. So Adonai regenerates us and the old man dies. Dus Adonai doet ons opnieuw geboren worden en de oude mens sterft. Now there are two new realities as a result of our death in Messiah. Omdat wij gestorven zijn in de Messias, hebben we met twee nieuwe realiteiten te maken. The first should be the realization that we no longer have to sin. De eerste is het besef dat we niet meer hoeven te zondigen. Therefore, do not let sin reign in your mortal body. Laat de zonde niet regeren in uw sterfelijk lichaam. Do not present your members as instruments of unrighteousness to sin. En stel uw leden niet ter beschikking aan de zonde als wapens van ongerechtigheid. We don't have to give ourselves to sin anymore. En we hoeven niet meer toe te geven aan de zonde. Because the old man has died. Want de oude mens is immers gestorven. For sin shall not have dominion over you. Want de zonde heeft geen heerschappij meer over u. Why won't sin have dominion over you?
Waarom kon de zonde heerschappij over u hebben? Because you're not under the law anymore. Omdat u niet meer onder de wet bent. You're not under the stirring up of sin influence of the law anymore. En je bent niet meer onder de invloed die de wet heeft als er zonde in je is, dat de zonde wordt aangewakkerd daardoor. How many of you can say amen at this point? Kunnen jullie daar amen op zeggen? Okay, we'll keep working on the rest of you. Okay, let's look at Paul's logical progression. We gaan verder hoe Paulus het verder uitlegt. I am telling you, I am so excited to teach this. Ik vind het zo mooi om hierover te onderwijzen. We are in Paul's mind. We zitten nu te kijken hoe Paulus eigenlijk dacht. We are following his logical thought pattern. We volgen zijn logica. All right, so let's skip this. Okay. Okay. By removing I'm sorry. All right, hold on. So as I've said, the solution revolves around changing your nature so that the Torah does not have the negative effect on you. Dus de oplossing is dat wij dat onze aard wordt veranderd, zodat de Torah niet meer dat negatieve effect op ons heeft. Remember, we have died to sin and therefore we are free from sin. Wij zijn dus gestorven voor de zonde en daarom zijn we vrij van de zonde. Okay, we'll skip that. All right. Paul spent Romans 6, 1 through 11 describing the cause part of the solution to the stirring up of sin effect. Paulus heeft Romeinen 6 vers 1 tot 11 gebruikt om de oorzaak te beschrijven van de oplossing voor het feit dat Torah de zonde aanwakkert. When I say the cause part, what is it that caused the sin? Als ik het heb over de oorzaak, dan bedoel ik wat veroorzaakt de zonde. Not what is it that caused the sin, but what is it that caused the stirring up of sin? En niet per se wat de zonde veroorzaakt, maar wat zorgt ervoor dat die zonde wordt aangewakkerd in ons? The sin within us. De zonde die in ons zit. Now he introduces, in verses 12 through 13, he introduces the effect of being free from sin. Hij introduceert het gevolg van de oplossing voor het feit dat Torah zonde aanwaakt in Romeinen 6 vers 12 en 13. As I said, two things. You can now present your body to God. Je kunt uw lichaam nu aan God presenteren. And you're no longer under the law. En je bent niet meer onder de wet. Now, watch this. Romans 6, 12 through 13 and Romans 6, 14 are two short answers. Dus Romeinen 6 vers 12 en 13 en Romeinen 6 vers 14 zijn twee korte antwoorden. In other words, Romans 6, 12 through 13 and 6, 14 are two new realities. Deze twee teksten, Romeinen 6 vers 12 en 13 en vers 14, zijn twee nieuwe realiteiten. Verses 12 through 13 is one new reality. Vers 12 en 13 is één nieuwe realiteit. And verse 14 is another new reality. En vers 14 is een andere realiteit. But these are simple, short, this is just, hold on. They are two short conclusions. Maar eigenlijk zijn het twee korte conclusies. Now, in the remainder of the text, he's going to expound on each one of these. In het vervolg van de tekst gaat hij ze allebei uitwerken. So in verses 12 through 13, he says that we no longer have to be slaves of sin. In vers 12 en 13 zegt hij dat we geen slaaf meer hoeven te zijn van de zonde. But he's going to go into more detail in verses 15 to 23 on what that means. Maar in vers 15 tot 23 legt hij dat nader uit, wat hij daar nou mee bedoelt. In verse 14, he said we're no longer under the Torah. In vers 14 zegt hij dat we niet meer onder de Torah zijn. But in chapter 7, verses 1 through 6, he's going to take the time to explain what that means. Maar in Romeinen 7, vers 1 tot 6, dan neemt hij de tijd om dat
dieper uit te leggen. Are you following me? Volgen jullie wat ik wil zeggen? Okay, 2 points, verses 12 to 13 and 14. Dus we hebben 2 punten, vers 12 en 13 en vers 14. But he's going to explain verses 12 to 13 in verses 15 to 23. Maar vers 12 tot 13 worden verder uitgelegd in vers 15 tot 23. And he's going to explain Romans 6:14 in Romans 7, 1 through 6. En Romeinen 6 vers 14 wordt uitgelegd in Romeinen 7 vers 1 tot 6. So let's look at this. So We gaan er naar kijken. Romans 6, 12 through 13. Do not present your members, Romeinen 6 vers 12 en 13. Stel uw leden niet ter beschikking, but present yourselves to God. maar stel uzelf ter beschikking aan God. And present your members as instruments of righteousness. En laat uw leden wapens van gerechtigheid zijn voor God. Verses 15 to 23 is Paul's explanation of how to present your bodies to Adonai. En in Romeinen 6 vers 15 tot 23 legt Paulus uit hoe we onze lichamen kunnen aanbieden aan Adonai. The second reality is Romans 6:14, that we're no longer under the law. En Romeinen 6 vers 14, daar staat u bent niet meer onder de wet. And Paul is going to explain what Romans 6:14 means in Romans 7, 1 through 6. En Paulus legt dat uit, wat dat precies betekent in Romeinen 7 vers 1 tot 6. So here's the logical progression. Dus dit is de logica van Paulus. He defines the problem in Romans 5:20 through 21. Hij legt het probleem uit in Romeinen 5 vers 20 tot 21. He defines and he develops the solution in Romans 6, 1 through 11. Ja, de oorzaak en de oplossing worden uitgelegd en uitgewerkt in Romeinen 6 vers 1 tot 11. He gives 2 new realities in verses 12 through 14 as a result of dying to sin. En in Romeinen 6 vers 12 tot 14 geeft hij 2 nieuwe realiteiten van wat het betekent om te sterven aan de zonde. In verses 15 to 23, he explains the first new reality. In Romeinen 6 vers 15 tot 23 legt hij die eerste realiteit uit. Hoe geeft hij zich over aan God? And in Romans 7, 1 through 6, he further explains the second new reality. En in Romeinen 7 vers 1 tot 6 legt hij die tweede nieuwe realiteit verder uit. All right. So watch this. We are going to get into Paul's mind. Let op, we gaan kijken hoe Paulus dacht. Romans 6:12 through 13, the first new reality. Romeinen 6 vers 12 tot 13, de eerste nieuwe realiteit. Only 2 verses. 2 versen maar. Notice the main components of the new reality. Let goed op de belangrijkste bestanddelen van die nieuwe realiteit. We no longer need to let sin reign within us. We hoeven de zonde niet meer te laten regeren over ons. We do not need to present our bodies or our bodies as instruments of unrighteousness. We hoeven onze lichamen niet meer ter beschikking te stellen als wapens van ongerechtigheid. We now have the power to present ourselves to God. We hebben nu de macht om onszelf aan God aan te bieden. Now let's watch verses 15 through 23 where he expands this. We gaan kijken naar 15 tot 23 waar hij dat verder uitwerkt. Notice in the blue is everything we saw in the short explanation in verses 12 through 13. Wat hier in het blauw is weergegeven, dat is eigenlijk alles wat we al tegenkwamen in de korte uitleg van vers 12 en 13. But now he's explaining it in more detail with more words. Maar nu gaat hij er dieper op in en gebruikt hij meer woorden om het uit te leggen. Presenting ourselves to someone. Jezelf aan iemand presenteren, beschikbaar stellen. Being set free from sin. Vrij zijn van de zonde. As you presented your members. Je moet je leden beschikbaar stellen. Now present them to God. Stel ze beschikbaar aan God. You've been set free from sin. Je bent vrijgemaakt van de zonde. Becoming slaves to God. En God dienstbaar geworden. All of these concepts in the blue. Deze concepten die in blauw staan. Are right here in verses 12 through 13. Die staan ook in vers 12 tot 13. Do you see how Paul is further explaining this over here? Zien jullie ook hoe Paulus wat in vers 12 en 13 stond verder uitlegt in dit uitgebreide gedeelte? Okay. Now let's look at verse 14. We kijken nu naar vers 14. Verse 14 is the second new reality of our death in Messiah.
Vers 14 is de tweede nieuwe realiteit van onze dood in Messias. That we're no longer under the law. Dat we niet meer onder de wet zijn. But he's going to explain it in Romans 7, 1 through 6. En dat legt hij uit in Romeinen 7, vers 1 tot 6. Okay, so here we go. Or do you not know, brethren, for I speak to those who know the law, that the law has dominion over a man as long as he is alive? Of broeders, weet u niet, ik spreek immers tot mensen die de wet kennen, dat de wet over de mens heerst zolang hij leeft. For a woman who has a husband is bound by the law to her husband as long as he lives. Want de gehuwde vrouw is door de wet gebonden aan de man zolang hij leeft. The point Paul is making is that a person is bound to the commandments of the Torah while he is alive. Het punt wat Paulus dus wil maken is dat de mens, zolang hij leeft, is gebonden aan wat er in de Torah staat. The woman is bound or under the Torah as long as her husband is alive. De vrouw is onder de wet, onder de Torah, gebonden aan de Torah, zolang haar echtgenoot leeft. But now, if the husband dies, she's released from the Torah. Maar als die man sterft, dan is zij vrijgemaakt van de Torah. But if her husband dies, she is free from the Torah. Als haar echtgenoot sterft, wordt zij ontslagen van haar verplichting aan de Torah. The point Paul is making is that death frees a person from being under the Torah. Het punt wat Paulus wil maken is dat de dood iemand bevrijdt van onder de wet zijn. The woman is free from the law of marriage when the husband dies. De vrouw is niet meer onder de wet van het huwelijk als haar echtgenoot sterft. So what Paul is teaching here is that death frees you from the Torah. Dus Paulus onderwijst hier dat de dood je bevrijdt van de Torah. Now listen to this. Therefore, my brethren, you have also become dead to the Torah. En zo, mijn broeders, bent u ook gedood met betrekking tot de wet. Through the body of Messiah, that you may be married to another. Door het lichaam van Messias, opdat u aan een ander zou toebehoren. Now we are told that we died to the Torah. Er wordt ons verteld, we zijn gestorven aan de wet. That means we don't need to do the Torah anymore. En dat betekent dat we de Torah niet meer hoeven te doen. That now we're married to Messiah. Dat we nu getrouwd zijn met Messias. That's not the point Paul is making. Maar dat is niet wat Paulus hier uit probeert te leggen. For when we were in the flesh, the sinful passions which were aroused by the Torah were at work in our bodies to bear fruit to death. Want toen wij in het vlees waren, waren de hartstochten van de zonde, die geprikkeld worden door de wet, in onze leden werkzaam om vrucht te dragen voor de dood. Remember, Paul said that death frees the woman from the Torah commandment of marriage, right? Weet je nog dat Paulus zei dat de wet, de dood, die bevrijdt de vrouw van de wet van het huwelijk als ze sterft. Now let's apply that. Laten we dat gaan toepassen. But now we have been delivered from the law. Maar nu zijn wij ontslagen van de wet. Why have we been delivered from the law? Waarom zijn we ontslagen van de wet? Because we died. Omdat we zijn gestorven. Having died to what we were held by. We zijn gestorven aan dat waaraan we vastgebonden zaten. So that we should serve in newness of life. Zodat wij in nieuwheid van geest dienen. That's the reason why we're no longer under the Torah. Daarom zijn we niet meer onder de Torah. Just like the woman who is bound by Torah while her husband lives. Net zoals de vrouw is gebonden aan Torah zolang haar man leeft. So likewise the Torah will cause the stirring up of sin effect in us while the old man lives. En zo is het ook dat de Torah ervoor zorgt dat de zonde in ons wordt aangewakkerd zolang de oude mens nog leeft. But once the old man dies, En als de oude mens is gestorven, then we are free from the Torah causing sin to increase within us. dan zijn we vrij van het feit dat de Torah de zonde in ons aanwakkert. You see that? Snappen jullie And that's dat? Paul's point. En dat is het punt wat Paulus wil maken. Paul was not saying that we're free from the Torah as a standard of righteousness. En Paulus zegt niet dat we vrij zijn van de Torah als standaard van gerechtigheid. We have become dead to the Torah. We zijn gestorven voor de Torah. We have been delivered from the Torah. We zijn bevrijd van de Torah. We are free from the Torah. We zijn vrij van de Torah.
Why? Because of the death. Waarom? Omdat we gestorven zijn. What death? Welke dood? Romans 6, 1 through 3. Romeinen 6, vers 1 tot 3. How shall we who died to sin live any longer in it? Hoe zullen wij, die aan de zonde gestorven zijn, nog daarin leven? Don't you know that as many of us as were baptized? No, let's leave it there. How shall we who died to sin live any longer in it? Hoe zullen wij, die aan de zonde gestorven zijn, nog daarin leven? Hallelujah. Therefore, brethren, you also have become dead to the Torah. Zo, mijn broeders, bent u ook gedood met betrekking tot de wet. Now, let's read what's in the red. We gaan het rode gedeelte lezen. The sinful passions which were aroused by the Torah were at work in our bodies to bear fruit to death. De hartstochten van de zonde die geprikkeld worden door de wet in onze leden, die waren werkzaam in onze leden om vrucht te dragen voor de dood. Now remember Romans 5:20. En denk aan Romeinen 5 vers 20. Moreover, the law entered that the offense might abound. De Torah is erbij gekomen zodat de overtreding zou toenemen. The words in the red are just a rephrasing of Romans 5:20. De woorden in het rood zijn gewoon een andere manier van hetzelfde zeggen wat er in Romeinen 5 vers 20 en 21 staat. That the offense might abound. Zodat de overtreding zou toenemen. The sinful passions which were aroused by the law. De hartstochten van de zonde die geprikkeld werden door de wet. But now we have been delivered from the law. Maar nu zijn we ontslagen van de wet. That's why this follows that. En daarom staat dit na dat. Our deliverance from the law pertains to us. Our deliverance from the law pertains to its stirring up of sin effect. Dat feit dat we ontslagen zijn voor de wet, dat slaat op het feit dat de wet die zonde in ons aanwakkert. Okay. Here is the beauty of Paul's example of marriage. Dit is het prachtige voorbeeld van Paulus over het huwelijk. Romans 7, 1 through 2, the law is in effect during life. In Romeinen 7, vers 1 en 2, de wet geldt tijdens het leven. In other words, the stirring up of sin effect was in effect while our old man was still alive. Oftewel, de Torah wakkerde zonde in ons aan zolang de oude mens nog leeft. In Romans 7, 2b through 3, we were freed from the Torah through death. In Romeinen 7, vers 2b en 3 lezen we dat we bevrijd zijn van de wet door de dood. There's been a death because our old man died. Er is een dood geweest, onze oude mens is gestorven. Therefore, we have been delivered from the law. En daarom zijn we bevrijd van de wet. We're no longer under the law. We zijn niet meer onder de wet. We have been delivered from and are dead to the law. We zijn bevrijd van en dood voor de wet. Which is we are dead to its stirring up of sin effect. Namelijk dat we dood zijn voor het effect wat de zonde in ons heeft, dat de wet in ons heeft, dat het de zonde aanwakkert. So again, here is the summary. Nogmaals. All right, go back. Okay, so I want to share with you something else about the text. Ik wil nog iets anders met jullie delen over de tekst. Okay. There is a pattern that repeats itself 4 times in Romans 6:1 through 7:25. In Romeinen 6 vers 1 tot 7 vers 25 komt een patroon voor dat 4 keer wordt herhaald. Ooh, something wrong is going on here. All right, let's see here. Oh, no. We're out of sync. Let's see what's happened here. Oh, no. I'll look at this one. I'll find it. Right there. Now it's the same. Okay. It was different. Okay. There is a pattern that repeats itself 4 times. Dus het is een patroon dat 4 keer voorkomt. The first time is Romans 6, 1 through 14. De eerste keer in Romeinen 6 vers 1 tot 14. And we're going to look at that. En daar gaan we nu naar kijken. Okay.
Here's the pattern. Oké, ik leg het patroon uit. Paul will ask a question. Paulus stelt de vraag. He will give an emphatic answer. Hij geeft een heel kort antwoord. He will then give a short explanation. En dan geeft hij een korte uitleg. And then he will give a broader explanation. En daarna legt hij het uitgebreid uit. So, right here, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Dus in 6 vers 1, wat zullen wij dan zeggen? Zullen wij in de zonde blijven, opdat de genade toeneemt? Emphatic answer, certainly not. Het korte antwoord, volstrekt niet. Short answer. How shall we who died to sin live any longer? Een kort antwoord, hoe zullen wij die aan de zonde gestorven zijn nog daarin leven? That's the short answer. Dat is het korte antwoord. It's about dying to sin. Het gaat over sterven aan de zonde. Now let's look at the longer answer, verses 3 through 14. En hier staat het langere antwoord in vers 3 tot 14. And look and see how often it talks about dying to sin. En kijk hoe vaak het hier gaat over sterven aan de zonde. Okay, you follow that? Volgen jullie dat? A short answer about dying to sin. Een kort antwoord over sterven aan de zonde. And then a further explanation of what he means by dying to sin. En dan een verdere uitleg wat hij nou bedoelt met sterven aan de zonde. We are in Paul's mind. Wij zitten in de manier van denken van Paulus. By the grace of God. Door de genade van God. Let's look at the second time the pattern is used. Dat patroon wordt voor de tweede keer gebruikt. The question, what shall we sin because we're not under law but under grace? En dan is de vraag, wat dan? Zullen wij zondigen omdat we niet onder de wet, maar onder de genade zijn? The emphatic answer, certainly not. Korte antwoord, volstrekt niet. The short answer. Een hele korte uitleg. Present your bodies. Don't you know that to whom you present your bodies, slaves to obey? Weet u niet dat aan wie u uzelf als slaaf ter beschikking stelt, uw gehoorzaamheid... You are that one's slaves to whom you obey. Dat u dan een slaaf bent van degene die u gehoorzaam bent. Whether of sin leading to death. Of van de zonde tot de dood. Watch how all of these phrases in the blue are repeated and further explained. Ja, en die teksten die hier in het blauw staan, die worden verder uitgelegd in het uitgebreide gedeelte. You see? Ziet u dat? All of the phrases in the short answer are now explained further. Alle blauwe zinnen in het korte antwoord, die worden hier verder uitgelegd. Let's see the pattern for the third time. En voor de derde keer het patroon. Question, what shall we say then? Is the law sin? De vraag, wat zullen wij dan zeggen? Is de wet zonde? Emphatic answer, certainly not. Antwoord volstrekt niet. Short explanation. De korte uitleg. I would not have known sin except through the law. Ik zou de zonde niet hebben leren kennen dan door de wet. Now notice how Paul says, I would not have known sin except through the law. Let op dat Paulus hier zegt, ik zou de zonde niet hebben leren kennen dan door de wet. In the long answer, he's going to explain how he knew sin through the law. En in het lange antwoord gaat hij dan ook uitleggen hoe hij de zonde heeft leren kennen door de wet. Right? I would not have known covetousness. Ik zou niet weten wat begeerte betekent. But sin, taking opportunity by the commandment, produced in me all manner of evil desire. Maar de zonde heeft door het gebod een aanleiding gevonden en in mij allerlei begeerten teweeggebracht. So I love this. Dus ik vind dat heel mooi. He says, I would not have known. He says, I would not have known sin except through the law. Hij zegt, ik zou de zonde niet hebben leren kennen dan door de wet. Now watch how he learns about sin through the law. En let goed op hoe hij over de zonde leert aan de hand van de wet. Let's see it a fourth time. En het vierde patroon. Romans 7:13 through 25. Dat staat in Romeinen 7, vers 13 tot 25. Here's the question: has then what is good become death to me? Er staat, is dan het goede de oorzaak van mijn dood geworden? Short, emphatic answer, certainly not. Volstrekt niet. Here comes the short answer. Het korte antwoord. But sin, that it might appear sin, was producing death in me.
Maar de zonde, opdat ze als zonde zichtbaar zou worden, door het goede voor mij, de dood teweeggebracht. So that sin through the commandment might become exceedingly sinful. Opdat door het gebod de zonde uitermate zondig zou blijken te zijn. That's the short answer. Dat is het korte antwoord. Now watch how Paul explains in the long answer how sin becomes even worse. En nu gaat hij in het lange antwoord uitleggen hoe de zonde nog erger wordt. Just take a second to read through that. Neem even de tijd om het door te lezen. Is that not a pretty good example of how sin is becoming even more sinful? Is dit niet een heel mooi voorbeeld van hoe de zonde nog zondiger wordt? Okay. So, here we go. Paul is actually talking about a unique set of circumstances. Paulus heeft het over unieke omstandigheden. In many ways, it's difficult for us to understand what he's talking about. En voor ons is het op heel veel manieren heel lastig om te begrijpen wat hij bedoelt. And here's the reason why. En ik ga uitleggen waarom dat is. Let me go back. Ik ga nog even terug, I want to say something about this passage. want ik wil nog even iets over dit gedeelte zeggen. How many of you have been taught that this passage is about Paul struggling with his sin? Wie van u heeft geleerd dat dit gedeelte gaat over dat Paulus worstelt met de zonde? Okay. Okay. This is not Paul struggling with his sin as a believer. I'm sorry. How many of you have been taught that this was Paul struggling with his sin as a believer? Aan wie van u is geleerd dat dit over de zonde of de worsteling gaat die Paulus als gelovige had met de zonde? It's not true. Want daar gaat het niet over. Watch how we figure this out. I understand he says I, Hij heeft het inderdaad over ik, but let's just follow me here. maar let even op, we gaan het verder uitwerken. Paul is referencing, okay, so the Israelite nation was unique among all nations on the earth. Dus het volk Israël was uniek onder alle volken van de aarde. They were the only nation on the earth where Torah was the law of the land. Het was het enige volk op de aarde waar Torah de grondwet van het land was. From the moment a young Israelite was brought up, they were taught the Torah commandments. Vanaf het moment dat een Israëliet opgroeide, werd hij de Torah geleerd. And so you have a situation where you can have people who are unregenerated, Dus je kunt een situatie hebben waar mensen niet wedergeboren zijn, but they keep getting hit with Torah. maar wel steeds in aanraking komen met Torah. No other nation on earth has ever experienced this. Er is geen enkel ander volk ter wereld wat dat ooit heeft meegemaakt. This is a unique situation. Het is een unieke situatie. And so it's somewhat difficult for us to identify with it. En daarom is het voor ons een beetje lastig om ons daarmee te identificeren. But you'll have to remember that every single Israelite was born unregenerated. Maar let op, elke Israëliet werd geboren en op dat moment was hij nog niet wedergeboren. Just like all of us and all of the nations are born unregenerated. En datzelfde geldt voor ons. Wij zijn ook allemaal geboren terwijl we nog niet wedergeboren zijn. But as they grew up, they kept getting Torah. Maar bij het opgroeien kregen ze de Torah steeds, die ontvingen ze steeds. And what have we said about Torah when Torah comes into the heart that has sin in it? En wat hebben we ook alweer gezegd over wanneer als de Torah in het hart komt wat zonde heeft, Stirs it up. dan wordt de zonde aangewakkerd. And Adonai, well, no, okay. So, one of the reasons why people say this is Paul. Een van de redenen waarom de mensen zeggen dat Paulus het over zichzelf heeft. Two reasons. Number one, he says I. Een van de redenen natuurlijk dat hij het heeft over ik. Here's the second reason. En de tweede reden, Verse 22. staat in vers 22. Paul said, "For I delight in the law of God according to the inward man. Daar staat, want naar de innerlijke mens verheug ik mij in de wet van God.
But I see another law in my body, Maar in mijn leden zie ik een andere wet, warring against the law of my mind. die tegen de wet van mijn verstand strijd voert. So the argument that people from the West make Dus wat mensen uit het Westen dan als argument gebruiken, is that this has to be Paul as a believer. dat Paulus dit als gelovige zegt. Because he said, I delight in the law of God. Want hij zegt, ik verheug mij in de wet van God. And what unbeliever delights in the law of God? En welke ongelovige verheugt zich nu in de wet van God? Check. See, they think they've got us. Check. Ja, dan denken ze van, hé, nu hebben we jou weer te pakken. They're waiting for the checkmate. Right? Ze wachten erop tot ze je schaakmat kunnen zetten. This has to be Paul as a believer because he says he delights in the law of God. Nou, dit moet Paulus wel als gelovige zeggen, want hij zegt immers, ik verheug mij in de wet van God. How many unbelievers do you know that delight in the law of God? Hoeveel ongelovigen kent u die plezier hebben in de wet van God? But this is where we have to go back to this unique situation. Maar op dit moment moeten we even teruggaan naar die unieke situatie. I'm going to ask you, do you know from reading the New Testament of any group of people who were not saved? They were as unregenerated as the devil himself, but they loved the Torah. Kent u ook een groep mensen die niet wedergeboren was, maar die toch de Torah heel goed kenden? The Pharisees, De Fariseeën, right? The de Sadducees, Sadduceeën, the scribes and the rulers. schriftgeleerden en Let's stick with the Pharisees, right? we gaan even blijven bij de Fariseeën. Unregenerated, Niet wedergeboren, yet in their own perverted way, maar in hun eigen perverse manier they love the Torah. hielden ze van de Torah. Let's see an example of a Pharisee who loved the Torah but was unregenerated. We gaan kijken naar een voorbeeld van een Fariseeër die van de Torah hield, maar die niet wedergeboren was. Turn with me to Galatians chapter 1. Ik wil graag naar Galaten hoofdstuk 1. Verses 13 through 14. Vers 13 en 14. For you have heard of my former conduct in Judaism, how I persecuted the church of God beyond measure and tried to destroy it. And I advanced in Judaism beyond many of my contemporaries in my own nation, being more exceedingly zealous for the tradition of my fathers. U hebt immers gehoord van mijn levenswandel voorheen in het Jodendom, dat ik de gemeente van God uitermate fel vervolgde en die verwoestte. En dat ik in het Jodendom meer vorderingen maakte dan veel leeftijdgenoten onder mijn volk, opdat ik een nog groter ijveraar was voor de overleveringen van mijn vaderen. Why was Paul persecuting the church? Waarom vervolgde Paulus de kerk? Because of his zeal for Torah. Omdat hij zo ijverig was voor de Torah. How about Romans chapter 10, verses 1 through 4? En Romeinen 10, vers 1 tot 4. Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. For I bear them witness that they have a zeal for God. They love Torah, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and seeking to establish their own righteousness, have not submitted to the righteousness of God. Broeders, de oprechte wens van mijn hart en mijn gebed tot God voor Israël is gericht op hun zaligheid. Want ik getuig van hen dat ze ijver voor God hebben, maar niet met het juiste inzicht. Omdat ze immers de gerechtigheid van God niet kennen en hun eigen gerechtigheid tot stand proberen te brengen. Hebben zij zich niet aan de gerechtigheid van God onderworpen. And then there's Luke 11:37 through 54. En Lucas 11, vers 37 tot 54. Where Yeshua pronounced woes on the Pharisees. En daar spreekt Yeshua een aantal WU uit over de Fariseeën. I'll just read one. Ik lees er één voor. Then the Lord said to him, Now you Pharisees make the outside of the cup and dish clean. This is verse 39. But your inward part is full of greed and wickedness, foolish ones. Did not he who made the outside make the inside also?
Vers 39 van Lucas 11. Maar de Heere zei tegen hem: Wel nu, Farizeeën, u reinigt de buitenkant van de drinkbeker en van de schotel, maar uw binnenste is vol roofzucht en boosaardigheid. Onverstandigen, heeft hij die het buitenste maakte ook niet het binnenste gemaakt? So again, many people say that it has to be Paul because he said, I delight in the law of God. Dus nogmaals, heel veel mensen zeggen, Paulus spreekt over zichzelf, want hij zegt, ik verheug mij in de wet van God. Excuse me, Paul as a believer. Ze denken dus dat het Paulus als gelovige dat hij dat zegt. But as we see, Paul as well as the other Pharisees were not believers and they delighted in the law of God. Maar we hebben gezien dat Paulus en ook andere Farizeeën niet gelovigen waren, maar zich wel verheugden in de wet van God. So Romans 7:13 through 25 is Paul as an unregenerated man who loved the Torah. Dus in Romeinen 7 vers 13 tot 25 spreekt Paulus als iemand die nog niet was wedergeboren. And that's why he's using I. En daarom heeft hij het over ik. Let's look at another proof that Romans 7:13 through 25 is not talking about Paul as a believer. En we gaan nog een ander stukje bewijs opzoeken waarin we aantonen dat Romeinen 7 vers 13 tot 25 niet spreekt over Paulus toen hij al gelovig was. Let's go back to our pattern that we saw. We gaan even weer naar het patroon wat we hebben ontdekt. First the question, has then what is good become death to me? Is dan het goede de oorzaak van mijn dood geworden? Emphatic answer, no. Volstrekt niet. Now, how many of you remember when the Torah has its stirring up of sin effect? Wie van u weet nog wanneer de Torah dat effect heeft, dat het de zonde aanwakkert? When does it have this effect? Wanneer is dat effect er? What did he say? Before they're regenerated. Voordat Right? iemand wedergeboren is. When we were in the flesh, Paul said. Toen we nog in het vlees waren, met de woorden van Paulus. And in the flesh is just an idiom for when we were not saved, Ephesians 2. En in het vlees is een andere manier van zeggen toen we nog niet gered waren. Staat ook in Efeze 2. How many of you agree with me that this stirring up of sin effect occurs before we're regenerated? Wie van u is het met me eens dat het aanwakkeren van de zonde gebeurt voordat we opnieuw geboren zijn? Okay, so watch this. Nou, let op. Here's the short answer. Het korte antwoord staat rechts. But sin, that it might appear sin, was producing death in me through what is good, so that sin through the commandment might become exceedingly sinful. Maar de zonde, opdat ze als zonde zichtbaar zou worden, door het goede voor mij dood teweeg gebracht, opdat door het gebod de zonde uitermate zondig zou blijken te zijn. Just look at this passage a little longer. Kijk even iets langer naar deze zin. That sin through the commandment might become exceedingly sinful. Dat de zonde door het gebod uitermate zondig zou blijken te zijn. Did we not say that this is just another way of saying, moreover the law entered, that the offense might abound? We hebben immers gezegd dat dit een andere manier van zeggen is voor Romeinen 5 vers 20 tot 21, dat de wet erbij kwam, zodat de zonde zou toenemen. That the offense might increase. Dat de overtreding zou toenemen. Is this not another restatement of Romans 5:20 through 21? Dit is weer een andere manier van zeggen daarvan. If this is true, if this is another restatement of Romans 5:20, als het inderdaad zo is, dat dit een andere manier is om hetzelfde te zeggen wat er in Romeinen 5 vers 20 staat. That the Torah causes sin to increase. Dat de Torah ervoor zorgt dat de zonde toeneemt. And that's what it's saying. It says it was producing death in me through what is good, the Torah. Er staat dus dat het de dood in mij bracht door iets wat goed was, namelijk de Torah. And and if we know that this effect only occurs in the life of an unbeliever, en als we weten dat dit alleen maar gebeurt in het leven van een ongelovige,
Remember the pattern that we had? Denk dan even terug aan het patroon wat we zagen. Question, short answer. Question, denial, short answer. Dus een vraag, een ontkenning en een korte uitleg. And then remember the text that follows is a larger explanation of the short answer. En de tekst die daarna komt is een uitgebreide uitleg van het antwoord. If the short answer is talking about the stirring up of sin effect, which only occurs in the life of an unbeliever, then the long answer is the same thing. Dus als er in het korte antwoord wordt gezegd dat het aanwakkeren van de zonde-effect alleen maar aanwezig is in het leven van een ongelovige, dan zal het in het uitgebreide gedeelte over datzelfde thema gaan. All of this right here Alles wat hier staat is a larger explanation of this. is een uitleg van deze ene tekst. This is the stirring up of sin effect of Romans 5:20. Dit is het effect van het aanwakkeren van de zonde, wat in Romeinen 5 vers 20 wordt genoemd. It occurs in the life of someone when they were in the flesh. Dat gebeurt in het leven van iemand die in het vlees is. Therefore, this right here is explaining what Paul experienced before he was regenerated. En daarom wordt hier uitgelegd wat de ervaring van Paulus was voordat hij wedergeboren was. Because we've already seen this pattern 4 times. Want ditzelfde patroon zijn we al 4 keer tegengekomen. Where this short explanation is followed by a longer explanation. Maar de korte uitleg wordt gevolgd door een uitgebreide uitleg. Okay? All right, so Romans 7:13 through 25 is not Paul struggling as a believer. Dus in Romeinen 7, vers 13 tot 25 gaat het niet over de worsteling die Paulus als gelovige heeft. It doesn't mean that we don't struggle as believers. En dat betekent niet dat we als gelovigen niet worstelen. And I know I don't need to tell any of you that. En dat hoef ik u ook niet te vertellen, want dat weet u wel. But Romans 7:13 through 25 is not Paul struggling as a believer. Maar in Romeinen 7, vers 13 tot 25 gaat het niet over de worsteling die Paulus als gelovige heeft. It was Paul struggling with the stirring up of sin effect while he was an unbeliever. Het gaat over de tijd dat Paulus nog een ongelovige was en dat hij worstelde met het effect dat de Torah de zonde in hem aanwakkerde. An unbeliever who happened to love Torah. En hij was een ongelovige die toevallig van de Torah hield. And you can pretty much only find that within the nation of Israel. En dat zul je eigenlijk alleen maar tegenkomen bij het volk Israël. Okay, so what I want to do in the last few slides Dus wat ik in de laatste paar dia's wil gaan doen, is, well, let me go back. Okay. So read through this right here. Read through the blue points here. ik wil je vragen om de blauwe teksten even door te lezen. And I want you to think, does this sound like the life, does this sound like, well, hold on. Just read. Ga gewoon maar even lezen. Okay. Here's a third way that I want to prove to you that this has nothing to do with a believer struggling with sin. Er is nog een derde manier waarop ik duidelijk wil maken dat dit niet gaat over een gelovige die met de zonde worstelt. Throughout Romans 6 through 8, Paul describes 2 different types of people. In Romeinen 6, vers 1 tot 8 beschrijft Paulus een aantal verschillende soorten mensen. He talks about those who are unregenerated and under the stirring up of sin effect. Ja, hij beschrijft mensen die niet wedergeboren zijn en die het effect van het aanwakkeren van de zonde ervaren. He also talks about those who have died to sin. Hij heeft het ook mensen die zijn gestorven aan de zonde. So what I want to do is I want to summarize the passages that talk about a person under the stirring up of sin effect. Dus ik wil een samenvatting maken van de gedeeltes die gaan over iemand die te maken heeft met het effect dat de zonde in hem wordt aangewakkerd.
Sin abounded. De zonde is volop aanwezig. The Torah produced in that person all manner of evil desire. Toen heeft de zonde in die persoon allerlei kwade begeerten aangewakkerd. When the commandment came, sin revived. En toen het gebod kwam, leefde de zonde op. Sin took occasion by the commandment and deceived him. Zonde heeft door het gebod een aanleiding gevonden en hem misleid. Through the commandment he came exceedingly sinful. En door het gebod bleek hij uitermate zondig te zijn. Okay, in Romans 6:2, well, the point here is that they were alive to sin. Het gaat hier dus om dat ze leefden voor de zonde. They were bound by sin. Ze waren gebonden aan de zonde. Sin had dominion over them. De zonde had heerschappij over hen. They were slaves of sin. Ze waren slaven van de zonde. And they needed to be free from sin. En ze moesten vrijgemaakt worden van de zonde. These people were dead. Deze mensen waren dood. They were in the flesh. In het vlees. They were walking according to the flesh. Ze wandelden naar het vlees. They lived according to the flesh. Ze leefden naar het vlees. They were under the law. Ze waren onder de wet. They were not dead to the law. Ze waren niet dood aan de wet. And the Torah had the ability to stir up sin within them. En daarom kon de Torah de zonde in hun aanwakkeren. Those are the characteristics of those who were under the stirring up of sin effect of the law. Dat zijn de kenmerken van iemand die te maken heeft met de aanwakkerende effecten die de Torah heeft. From Romans 6 through 8, Dus van Romeinen 6 tot 8. let's see what characterizes people who are in Messiah. Dan gaan we kijken wat mensen kenmerken die in de Messias zijn. They've died to sin. Zij zijn gestorven They've been voor de zonde. baptized into his death. Ze zijn gedoopt in zijn dood. They were united in the likeness of his death. Ze zijn met hem gelijk gemaakt met hem in zijn dood. The old man was crucified with him. De oude mens is met hem gekruisigd. They died with Messiah. Ze zijn met Messias gestorven. They're able to reckon themselves to be dead in sin, dead to sin. Ze kunnen zichzelf doodrekenen voor de zonde. Sin does not have any dominion over them. En de zonde zal niet over hen heersen. They're no longer slaves to sin. Ze zijn geen slaven meer van de zonde. They've been set free from sin. Vrijgemaakt van de zonde. They are set free from the law of sin and death. Ze zijn vrij van de wet van zonde en dood. They walk in newness of life. En ze wandelen in de nieuwheid van het leven. They walk in the likeness of Messiah's resurrection. Ze wandelen in overeenstemming met de opstanding van Messias. They have given their mortal body, they are given life through their mortal bodies by the Spirit. Ze hebben leven ontvangen in hun sterfelijke lichaam door de geest. They're no longer slaves of sin. Ze zijn geen slaven meer van de zonde. They've been freed from sin. Ze zijn vrij van de zonde. They are alive to God. Ze zijn levend voor God. And they are alive from the dead. En ze zijn leef voor de dood. They're not under the law. Niet onder de wet. They're dead to the law. Dood voor de wet. They've been delivered from the law. Vrijgemaakt van de wet. They are slaves of righteousness. Slaven van de gerechtigheid. And they are not walking in condemnation. En ze wandelen niet in veroordeling. Now, what I want to do is, I want to go back right here. Ik ga nog even een stukje terug. The man here, De mens die hier omschreven wordt. the man in this passage, does he fit the description of someone walking under the stirring up of sin effect, or does he fit the description of someone who's been delivered from that? Dus de persoon over wie hier geschreven staat, past die bij de omschrijving van iemand die onder het aanwakkerende effect van de zonde leeft, of iemand die onder de Messias leeft? He fits the second description. Hij past in die tweede omschrijving. If this is the life that we have to look forward to in Messiah, Als dit het leven is wat we in Messias, waar we naar moeten vooruitkijken, then why do it? waarom zouden we dat dan doen? Yeshua came to set us free from our sins. Yeshua is gekomen om ons vrij te maken van de zonde. It doesn't mean that sometimes we won't struggle with sin. Dat betekent niet dat we nooit worstelen met de zonde. But hopefully you see that this is a life totally defeated.
Maar hopelijk zie je dat dit een leven is wat helemaal verslagen is. And hopefully this is not anyone here. En ik hoop dat het niet gaat over iemand die hier is. If this is someone here, then I want to pray with you. Als dit over jou gaat, dan wil ik graag met je bidden. Because this is not the life that Messiah purchased you for. Want dit is niet het leven wat Messias voor jou in gedachten heeft. He purchased us to be slaves of righteousness. Hij heeft ons geroepen om slaven van de rechtvaardigheid te zijn. Again, it's not that we will never struggle with sin. En dat wil niet zeggen dat we nooit worstelen met de zonde. But this is a totally defeated and beaten life. Maar dit is een leven wat volledig lamgeslagen is. And I can't imagine the Apostle Paul living this way. En ik kan me niet voorstellen dat Paulus op deze manier leeft. Our last slide. We gaan naar de laatste. So when does the Torah function to stir up sin? Wanneer wakkert de Torah zonde aan? It does this in our old state, in our old unregenerated state. Dat gebeurt in onze oude mens, in de wat het niet wedergeboren mens. That's when sin abounded and sin reigned. De zonde was volop aanwezig en de zonde heerste. But now we are new creations in Messiah. Maar nu zijn we een nieuwe schepping in Messias. We have died to sin that the body of sin might be done away with. We zijn gestorven voor de zonde, zodat de zonde weggedaan werd. We are free from sin. We zijn vrij van de zonde. We are dead to sin. Dood voor de zonde. And therefore we should not let sin reign within us. En daarom moeten we de zonde niet in ons laten regeren. We should not let sin have dominion over us. De zonde moet niet meer over ons heersen. We were slaves of sin. We waren slaven van de zonde. But now we are slaves of righteousness. Maar nu zijn we slaven van de gerechtigheid. Having been set free from sin, We zijn vrijgemaakt van de zonde. we are now slaves of righteousness. Daarom zijn we nu slaven van de gerechtigheid. If you've been taught that the Torah was done away with, Als u heeft geleerd dat de Torah is afgeschaft, based on these passages from Romans, op basis van deze gedeelte uit Romeinen, that we are no longer under the law, dat we niet meer onder de wet zijn, that we've been delivered from the law, dat we bevrijd zijn van de wet, and that we're free from the law, dat we vrij zijn van de wet. I hope and pray that this teaching has opened your eyes to a new way to look at those phrases. En dan hoop ik dat uw ogen zijn geopend door deze studie voor een nieuwe manier om hier naar deze Bijbelgedeeltes te kijken. Remember that throughout Romans 6 through 8, Paul was talking about one subject. Want in Romeinen 6 tot 8 heeft Paulus het over één onderwerp. The stirring up of sin effect in the Torah. Dat de Torah de zonde in ons aanwakkert. But always remember when that occurred. Maar bedenk heel goed wanneer dat gebeurt. In the life of the unbeliever. In het leven van een ongelovige. While sin was in the heart. Omdat de zonde in het hart zit. But Adonai knows what to do to fix the problem. Maar Adonai weet wat hij moet doen om dat probleem op te lossen. Take the sin out of the heart. De zonde moet uit het hart worden genomen. That's called regeneration. En dat heet opnieuw geboren worden. And then the person can receive the engrafted word which is able to save our souls. En dan kan de wet of de Torah op ons hart geschreven worden en daardoor kan onze ziel worden gered. Amen. Father, in Yeshua's name, we just thank you for your goodness. Vader, in de naam van Yeshua danken we u voor uw goedheid. Father, in Yeshua's name, we ask that you will renew our minds. Vader, in de naam van Yeshua vragen we u dat u onze gedachten wilt vernieuwen. Father, we ask in Yeshua's name that these verses would no longer confuse us. We vragen u in de naam van Yeshua dat deze versen ons niet langer in verwarring brengen. I pray that a spirit of truth would permeate every heart, mind, body, and soul in here. Het is mijn gebed dat de geest van waarheid ieder van ons is hier zal doordrenken. That we would no longer believe the lies that your Torah was done away with. Dat we niet langer geloven in de leugen dat uw Torah is weggedaan. But that we would see the truth of your eternal words. Maar dat we de waarheid zien van uw woorden die eeuwig zijn. Father, may we not see a disconnect between the Old and the New Testament.
Vader, mag het zo zijn dat we zien dat het Oude en het Nieuwe Testament niet uit elkaar, maar bij elkaar horen. May we see them as one complete revelation. Dat we ze mogen zien als één volledige openbaring. One helping to shed light on the other. Het ene helpt om licht te werpen op het ander. But most of all, Father, we ask that we would truly be free from sin. Maar wat meeste van alles, Vader, vragen we u dat we vrij mogen zijn van de zonde. We ask that we could believe your words. Dat we uw woorden kunnen geloven. That we are new creations. Dat wij echt een nieuwe schepping zijn. In the mighty name of Yeshua. In de machtige naam van Yeshua. Amen. Amen. Amen.